Hoi allemaal, ik ga jullie vandaag laten zien hoe je een slangetje maakt. Om het slangetje te maken heb je de rainbow loom nodig, de paarse elastiekjes of welke kleur je je slang wil hebben, witte elastiekjes en zwarte elastiekjes. Je kan ook een reserve haaknaald pakken, maar dat is niet echt nodig, maar ik vind het wel handig. En gewoon een haaknaald die je gebruikt met haken. Ik begin met de staart te maken en dan plaats ik een zwart elastiekje vanaf deze. Het is misschien zo makkelijker. Plaats je hem niet hier, maar hier en dan ga je hem zo naar voren. Dan pak je een witte. En die doe je ook naar voren. Weer een zwarte. Doe je ook naar voren. Pak je paars. Weer naar voren. Weer paars. Weer paars. Zwart. Wit. Zwart. En weer drie paarse. Dat is de eerste, de tweede en de derde. En nu moet je het nog een keer, dan ga je hier weer zwart, wit, zwart en paars, paars, paars. Zwart, wit, zwart, paars, paars, paars. En dan ga ik dit stukje even versnellen. Ik heb dit nu allemaal erop gezet en dan moet ik hier een paarse capband plaatsen van 4 ringetjes. Je kan hem maar meteen opzetten. 2, 3, 4. En je kan hem ook op je haaknaald doen, alleen dan staat alles wel heel strak. Nu zie je 4 ringetjes eromheen en dan doe je die strak trekken en dan moet je hem op die doen, maar daar heb ik nu al een capband zitten. Dan kan je beginnen met haken. Ik draai hem even om. Hier ga je in de capband. Dit elastiek die zat er tussen. Die gaat er dus in. En dan pak je de onderste twee. Ja, er zijn maar 2 die je dan ziet. En die haak je naar voren. En zo haak je alles naar voren. Nu heb ik dit helemaal gehaakt en ga ik hem eraf halen. Dit is het eerste deel van je staart van de slang. Hij is niet heel mooi, alleen dat komt vanzelf, want de pop die maakt het vanzelf mooi. Dus je moet nog het dubbelen. Nu ga ik met zwart weer als eerste naar boven, dan met wit, weer met zwart en weer 3 keer paars. 1, 2 en 3 en dan zwart, wit, zwart. En weer 3 keer paars. Ik ga weer hetzelfde doen. Dus ik begin weer met zwart. Wit. Nu ga ik mijn loom omdraaien. En plaats ik dit als capband erop. Dus je ziet 4 lusjes en die plaats je er zo boven de paarse. En dan ga je, ik doe meestal even mijn capband naar achteren, zodat ik beter kan zien welke ik moet pakken.
en kan ik weer gaan haken. Nu ga ik de hele slangenstaart eraf halen en dan ga ik met mijn haaknaald er doorheen en dan trek ik hem er zo van af. Ik ga nu de kop van de slang maken en ik begin met een tong erop zo gewoon los te leggen. Ik heb een roze tong, ik heb geen rood meer. Maar ja. Dan pak je twee paarse elastiekjes. En die doe je vanaf deze, met de rode pijl, naar rechts. En dan pak je weer twee paarse elastiekjes en dan doe je hem zo. Ik pak nu een zwart elastiekje voor het oog. En die kan je of meteen op je loom doen of op je haaknaald. Ik doe het nu even op mijn haaknaald voor. En die doe je er vier keer omheen. Dus dan zie je vier ringetjes. En die strek je alle vier uit. En dan plaats je ze op dit pinnetje. Dus je bent zo net gegaan en dan één pinnetje verder. En daar plaats je het oog op. Dan pak je weer een zwart elastiekje. En laat ik het even zien op de loom. Ik doe het hem. Strekt hem uit en draait hem omheen. Doe je nog een keer en nog een keer, zodat je ook vier ringetjes ziet. Die duw je ook naar beneden. En dan pak ik twee paarse elastiekjes. En ik strek ze zo uit. Ik pak weer twee paarse elastiekjes en doe weer hetzelfde bij, maar dan aan de andere kant. Dan ga ik deze zwarte elastiekjes over die paarse elastiekjes heen halen en dan ziet het er zo uit. Het hoeft niet allemaal in één keer, je kunt ook eerst één of eerst twee of eerst drie doen, maar als ze maar allemaal in het midden komen, kan je ze even mooi doen, maar dat hoeft niet per se. Dan pak je weer twee paarse elastiekjes en die plaats je zo neer, zodat je waar je net het oog hebt geplaatst, dat je daar eentje verder gaat. En dat doe je ook aan de andere kant. En nog een keer naar beneden. En ook aan de andere kant. Zo. En nu ga ik het midden maken, weer met twee elastiekjes en dan ga ik nog een keer naar beneden, nog een keer en dit is de laatste keer dat ik naar beneden ga zo. En nu maak ik hem dicht. Vanaf deze kant naar het midden. En dat doe ik ook aan de andere kant. Vanaf deze kant naar het midden. En dan pak ik een enkel elastiekje. En die plaats ik zo. En dan maak ik er een driehoekje van. En dan pak ik nog een enkel paars elastiekje. En die doe ik daaronder ook weer een driehoekje van maken. Je kunt hem net zoals ik net deed ook zo, maar ook in één keer. Nu plaats ik het lichaam erop en dan kunnen we bijna gaan haken. Zo. Ik duw die capband van 4 naar achter. Als het niet zo makkelijk gaat, dan kan je hem ook zo op een ander pinnetje plaatsen. Dan ga je naar binnen. En dan pak je de bovenste twee elastiekjes. En ik zag net al dat hier zo de eerste twee zaten. En hier zitten de volgende twee. Die plaats ik ook terug naar waar die vandaan komt.
En ook weer in het midden. En ik ga nu vanaf het midden helemaal doorhaken tot en met hier. En dan ga ik hem ook aan de zijkanten doen. Ik ga hier aan de rechterkant naar binnen en pak weer de twee paarse elastiekjes en die doe ik naar voren. Hier moet je opletten, want er zit een piramide en die moet je niet meehaken, dus die doe je naar achteren. Dan pak je weer die twee paarse elastiekjes en dan heb je weer een piramide. En je pakt gewoon die twee paarse elastiekjes weer, ook al is het het oog, dan komt er gewoon precies hetzelfde uit te zien. En weer deze twee paarse elastiekjes en die doe je naar het midden toe. Nu ga ik de linkerkant haken en dan is die slang al bijna af. Oh, hij werkt even niet mee. Hier is die losgeschoten en die kan ik gewoon weer terug eromheen doen. Ik heb weer zo'n piramide, een driehoek bedoel ik. Ik duw de driehoek naar achteren en ik pak weer de volgende twee en ga ook weer naar voren daarmee. Weer die driehoek en ik pak weer het oog en die ga ik ook weer naar voren. En de laatste en die gaan naar het midden toe. Nu gaan we de tong maken en er zitten heel veel elastiekjes en ik hou meestal even deze strak, zodat die makkelijker is om te pakken. En dan ga ik hier zo, doe ik alle elastiekjes opzij. En dan pak ik die roze. En die doe ik hem zo omheen. Kijk uit dat hij niet breekt, want er staat heel veel spanning op. En dan pak je dat lusje ook. En dan doe je de achterste overheen en maak je een knoopje. Door hem aan te trekken. Nu mag je slangen af. En dat doe ik met een haaknaald. Waar op de achterkant geen haak of zoiets aan zit. Zodat hij niet blijft haken. Dan gaat hij er makkelijker vanaf. Hier zitten er weer heel veel en die haal je er ook gewoon zo van af. Nu is je slang klaar. Ik hoop dat die bij jou ook gelukt is. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!